vlag, ja? Helemaal goed. Ja, dankjewel. Lang leven onze koningin. Hip hip, hoera! Hip hip, hoera! Hip hip, hoera! Lienke de Boer, een nijbakken lid in de orde van Oranje Nassau. Hoe viel dit nou, zo'n officiële presentatie op het Bordesier bij burgemeester Bilker en voor de hele gemeente? Heel indrukwekkend. Het drinkt nog aan mij terug. Het is nog echt, maar vreed wie een droom. Dat speelde me. En toen kon ik het net begrijpen, maar nu is het echt. Ik vind ergens wel het raakt me heel diep. Want ik hier nergens zo doel, daar zit ik net in een kwander. Ik doe alles met plezier en het hoeft net belenen te worden achter de schermen. Maar het viel toch goed. Nou, en voor alle mensen die het net weten, voor u als RTV NOF ben je ook heel belangrijk, hè? Want jou bent uw eigen man paradise, hè? Ja, ik ga er heel naar bij en het houdt me jong. Burgemeester Ben Bilker, trotse burgemeester van deze prachtige gemeente Kolmeland CA. Ze hoort een belangrijke dag voor jou weer elke keer, hè? Ja, koningin viert haar jullie nationaal feestdag. Je hoort mij met een somber rondje, Prins Friso, met dat ski-ongeluk. En we denken toch aan hem en onze vrouw en dochters hebben we ook even memoreerd. Toch gaat het feest erop, met echt traditie. En we zijn blij met dit geweldige vorstenhuis en met deze geweldige vorstin. Typeert dat uw sterke koningin dat het op zo'n dag toch trokkelt? Ik denk dat het bij alle koningshuizen zou wezen. Zo, koningin Elisabeth had ik bijvoorbeeld hele sombere jurren maken en toch zetten ze het is de continuïteit van de monarchie die dat ik vreesket. Maar ik vind Beatrix kind dat ik en die stiet er ik voor. Maar koningin Beatrix is een landsmoeder voor u, als er met u is. En nu ben wij in gedachten met haar en eren haar en ik denk leven met haar mee. Dus koningin is dit hier 74 geworden, dat is al een hele leeftijd. Ja. Zou ze nog lang koningin blijven? Ja. Koningin Beatrix, denk ik, weet nog van je ophouden. Ze is in uw geschiedenis van alle Oranjes nou de oudste die het regeert. Ik van de stadhouders en van alle koningen. Dus het is een sterke vrouw, geestelijk en lichamelijk. Die denkt er nog net over om uit te treden. Ja, want het principe van het aftreden, de abdicatie, is ook zeer uniek in heel monarchisch Europa, hè? Ja, alleen nog Luxemburg en Nederland, maar het hoeft net. Er is net mensen die zeggen Beatrix nog maar uittreden. In de wet wordt er helemaal net van uitgang. De koningin of de koning die steert en dan automatisch is de kroonprins of kroonprinses dan koningin. Nou, in elk geval hopen we dat ze nog heel lang bij ons blijven mij. En ik wens je een hele fijne dag. Ja, en ik wens je natuurlijk alle mensen in Kolm, maar in heel Nederland, Friesland, een hele mooie koninginnedag. Dank u wel.